In 2010 wien er zo'n zwakke squallen in Friesland. Op dit stuit bin dat er nog 2. Takemskwalier maakt dat aantal verombracht wezen ont 0. Basissquallen de Weide in Ljouts kregen Vlienier voor de 2e keer het stempel zwak. Nou, dat wil natuurlijk wel even slikken. Het is best heftig om dat te jaren. En je bent er eerst natuurlijk bang voor. En dan, hoe komt je dat? En dan vind je het eerst heel naar. Maar dan je moet er toch weer omschakelen om muilkoor, de koppen weer voor en we gaan ervoor, muilkoor. En dat heb ik niet. Dit hier is de CITO-score van groep 8 heeg genoeg voor een betere beoordeling. Nevens Bauma had dat alles te krijgen met de verorings in het onderwijs. Toen hebben we oude september ik een onderwijskundige in Squallen erbij hond, die dus geholpen heeft in groep 8. En onder oren ik vooral naar begriepend lezen ben we heel erg mee bezig geweest en rekening. Dat ben toch de belangrijkste vakken waar naar school wordt. De onderwijsinspectie bepaalt in september dat de squallen net meer zwak is. Oors hebben ze nog een jaar om het onderwijs te verbeteren. Slag het dat dan nog net, dan matten ze dicht. Ik ben er absoluut niet meer bang voor. We hebben hard gewerkt. We hebben de juiste dingen gedaan met het team. Het moest in de klas gebeuren. Dat is ook gebeurd. En het team is er sterker uitgekomen.